Mijn beste wensen is voor iedereen in de wereld voor een coronavrij nieuwjaar. Het was een zwaar jaar dit jaar, vooral voor mensen in de stad Delft, als mensen waarmee ik samenwerk. En ik wens iedereen een heel gezond en gelukkig 2021 en dat we snel weer met elkaar de dingen kunnen doen die we graag willen. De hele familie die ik ken, vrienden, ja, alles wat erbij hoort, allemaal een gezond 2020. Met iedereen morgen een gelukkig nieuwjaar. En ik hoop dat we volgend jaar een goed jaar hebben voor iedereen, voor de hele wereldbevolking. Beste wensen allemaal! Een heel gelukkig 2021. Ja, ik zou graag de beste wensen willen doen aan mijn huisgenootjes. Ik woon met 11 anderen en dat is super gezellig. En vooral in deze tijd is dat heel leuk om met elkaar te zijn. Ik wil graag de beste wensen aan mijn opa, die in deze coronatijd toch helaas terminale kanker heeft. Maar alsnog opa, als je dit ziet, ik wens je het allerbeste en ik ben blij dat je er nog bent. Ik wil graag iedereen een gelukkig en met name gezond 2021 toewensen. I wish you a happy new year, less online, more online. Dat we volgend jaar een super jaar krijgen met in ieder geval heel veel gezondheid. En dat we voor elkaar klaar blijven staan. En ja, ik wens gewoon iedereen het allerbeste. De beste wensen voor iedereen. Gelukkig nieuwjaar. Mijn goede voornemens zijn om nog meer te zorgen voor de mensen om me heen. En lekker te blijven sporten en gewoon gezond te blijven. Ik hoop dat we weer heel snel mogen genieten van alle culturele dingen die Delft rijk is en die de omgeving rijk is. En dat 2021 gewoon een beter jaar wordt dan dit jaar. En dat is denk ik niet heel moeilijk. Ja, ik heb best wel wat goede voornemens. Ik zou graag beter willen hardlopen. 10 kilometer achter elkaar lekker. En ik heb me aangemeld als bloeddonor. Nee, voor mij op mezelf gewoon en meer sociale contacten weer opbouwen na de corona-crisis. Voor het nieuwe jaar, ik wil meer positief denken. Ik wens iedereen van harte een heel gelukkig 2021. En dat het een beter jaar mag zijn dan afgelopen jaar.